Hallo. Goeiedag. Hallo. Wie ziet je? Ik ben Jokie. Jokie. En dit is de krullenvaar. De krullenvaar. Ja. Bist ik hier op een commerciële basis? Of, We zien van de kindjes van de krullenvaar hebben kamdag. En daar komen wel weer wat kindjes aan. Hebben die de hoorn in goed zitten dan? Nee, jawel. Dat die een kamdag hebben? Nee, die gaan hele leuke dingetjes doen op school. En, Oh wacht, kampdag. Kamp. Oké. Ja, een feestdag op school. Ja. Dus, Oké, nou, we hadden de kindjes even goed beeld. ja. Maar doe even die ding. Hallo. Dag kindjes. Die hebben we gevonden. Hé, is Jokie. En zouden jullie hetzelfde willen weer als mij? Ik heb een hele mooie grote neus en in de toet. Zouden jullie ook een mooie rode neus willen? Nee. Ja. Eens kijken, dat vind ik een tuteren dat. Tuut. Ja. Heel mooi. Ik ook. Zeker. Oei. Tuut. Tuut. Nog een neusje. Jongens, jullie ook. Kom maar door. Met je Vince. Wacht maar, joh. Ziet je ook van de school? Ik ben juffrouw op de school, ja. Hallo juf. Hallo, goedemorgen. En wat zeggen ze tegen nou dan juf? Koen Sandra. Juf Sandra of Koen Koen Sandra? Sandra of Oké. juf Sandra, net wat ze zelf willen. Oké, nou denkt misschien wel half serum van die Sandra, die heeft wel een beetje een zoeknaast. Ja, nou dat zeker. Dat weet ik ook niet wat ze ervan denken, maar dan mogen ze zelf eten. Ja. En wie is, noem nog even de naam. Jokie. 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 Ja. We hebben vandaag Jokie en de krullenvaar, dat is de krullenvaar, reizen de hele wereld rond. Oké, en wie heeft dat bedacht? Ja, en met ouders, met een aantal leerkrachten samen, hebben dan een dag bedacht. En dan gaan de kinderen allemaal spellen doen. Met voeten, jongens. Met landen. Met landen. Ze hebben ook allemaal een boarding pass. Ze gaan dadelijk door een scanner op het vliegveld. En ze hebben dus allemaal, dit is Frankrijk. En ze hebben er naam en een vluchtnummer erop staan. Dus dan gaan ze naar allerlei spellen met in verschillende landen. Oké. Ja, Hey, en wie heb je Jokie. wie heeft Jokie eigenlijk? Ik weet het. Ja, wie heeft ze eigenlijk? Ja, ik ben een denker. Ik ben een denker. Ik weet het. Maar stiet die ook voor de klas? Of is dat Nee, een dat is mama? een mama. Oh, dat De zijn de mama leukste van Lieke. mama's, hè? Ja, zeker. Die dan in de rol van Dat Jokie... zie je, hartstikke leuk. Hey, en de krullenvaar, is dat een bestond? De krullenvaar is school. Dus de basisschool is de krullenvaar. Ja, maar is dat een bestonde vogel? Ja, Echt hoor? van het pluk van de pettenflat. Tata. Tata. Dus dit zien ook de kinderen, hebben de groepje, de plukjes, de stampertjes en de duizeltjes op school. Dus die zitten nou allemaal door elkaar. Oké, de stampertjes, dat zien die kninkers natuurlijk. Nou, de stampertjes dat is een familie van allemaal kleine kindjes. Oh. En die zien nogal driftig en die hebben veel plezier. En de duizeltjes, dat zien de eekhoorntjes. En de plukjes, ja, dat is eigenlijk de hoofdrolspeler in het hele boek. En in een film is ook een film van. Sandra, du vertelst er zo leuk en met zoveel geestdrift en passie over. Ja. Dat moet wel een geweldige dag zien. Het wordt fantastisch. Ieder jaar. Ja, zeker. Zeker. Dat is goed. Tot dadelijk. Veel plezier. En dan weer ze werden toch niet gefouilleerd, hè, de kindjes? Nee, alleen de boefjes die gaan we eens even De boefjes? kijken van wat zit er in het tasje. Nee, over het algemeen hebben we alleen maar hele lieve kindjes, dus maak ook geen zeurig. Dus Nee, de hoor. boefjes stonden ook niet geregistreerd bij de Nee, school van die nee. moeten een extra... Nee, helemaal niet. Oké. Nee, geen Hoeven bodyscans. niet tegen, helemaal nee, niks. tegen de moor. Nee, ze werden ook niet gefouilleerd. Nee. Oké. En wat zien de andere posten? We hebben hier dan Jokie. Bij de kerk is ook nog een post en ze hebben eigenlijk een kaart mee met allemaal foto's op en die moeten ze volgen om uiteindelijk bij de blokhut uit te komen. Oké. En die is daar en daar hebben ze dan allemaal die spellen en dan krijgen ze allemaal lekker... Ze komen dadelijk binnen in Hawaii. Oh, Ja, en dan krijgen ze een fruitcocktail. kregen ze ook een bloemenkrans om de nek? Nee, die krijgen ze niet, maar wel een fruitcocktail. Het heeft natuurlijk ook met budgetten te maken. Ja, en zo, hè? juist. Ja. Het is echt beknibbelen en daarbij, als ik dan toch nog eens sta, wil ik alle sponsoren ook hartstikke bedanken. Kijk, Ja, uiteindelijk heeft alles met centjes te maken. Maar Ja. als een klein budget is,
dan wordt ze ook eigenlijk wel gedwongen om nog creatiever te zien. Juist, en met heel weinig geld kun je toch een fantastische dag regelen. Heeft ze nou altijd die kleuren in die... Altijd. Serieus? Jazeker. Oh, dus dat is niet Het even een leven- spuitbusje? Nee, het is gewoon, het leven is één groot feest. Je moest het zelf maken, maar dat komt goed. Oké. Maar dat vinden de kindjes natuurlijk leuk, hè? Ja, zeker. Ik vraag altijd welke kleur moet ik van nou doen. Ik ga Ja? vandaag weer naar de kapper, welke kleur wilt je dat ik erin doe? Serieus? Ja, zeker. En dan luistert de juf ook naar de... Meestal wel, niet altijd. Want hele rare combinaties te doen. Ja. Doei! Tot zometeen! Misschien dat geeft me even een goede neus aan beeldkamer. Ja, veel plezier. Oh, Ze zien allemaal even leuk. Ja, ze zien allemaal super schattig en leuk en gezellig. Welke groep is die? Ja, dit is allemaal groep 1, 2. 1, 2. 4 tot 6-jarigen. Nou ja, voor hetzelfde geld had ze een nou- andere groep gehad. Ook nog wel groep 8. Dus deze kamdag ga ik nog naar de bovenbouwkamdag. En dan blijven we nog gezellig slopen. Aha. Ja, Ja, want dat is eigenlijk met kamp, hè. Dan moet een overnachting bij zijn. ja, hè? de bovenbouw bij alsjeblieft vannacht in Helden slopen. In Helden. Ja. Is dat een geheime locatie of weten ze het al? De kinderen weten het al. Ja? Ja, Oshoes in Helden. Oshoes. Ja, Wat is dat voor een plek? het is ook een blokhut. Waar veel Greunemhennis waar ze ook allerlei spellen en leuke dingen kunnen doen. Oké. En natuurlijk vanochtend een spokentocht. Hè. Dat hoort er ook bij Kamdag. En dat is groep 8, dus dan praten we over de 12-jarigen. Dus dan is hij ook, dan is de spokentok ook echt 6, creepy. ja, 6, 7 en 8 die Aha. blijven slopen. Dus die hebben vannacht een spokentocht. Oké. Ja, leuk. Juf Sandra. Ja. Nee, Sandra. Ja, mag Sandra, niet. Juf Sandra is ook goed. blieft zich ook slopen? Ik blijf ook slopen. Oh, Ik ga proberen te slopen. Ik weet niet hoeveel ik sloop, maar ik blijf slopen. Wanneer moet het stil zien? Hoe je dat? Ik zit niet in de organisatie, ik ga het allemaal meemaken. En als ik eerst sloop ik een nachtje niet. Och, Oké. Dat overleven we ook alweer. En dat is oldschool met luchtbedjes en, Ja, en zeker. slaapzakjes? Ja, leuk bedje, slaapzakje. Nou, Slowakije, tot zometeen. We gaan naar Hawaii. Slowakije giet nog Hawaii. Ja, nou, hoe mooi is dat? Ligt het Eurovisie Songfestival al. Doei, Geweldig. doei. Veel plezier. Jokie, Ja. wie het Jokie in het echte grote mensenleven? Annemarie. Annemarie. Ja, Annemarie, ik huur net van Sandra uit, ik ben zijn mama. ja. Van Van Lieke Ja, die door met net loopt. Met die hele grote rugzak. Ja. met het groen aan. Oh nee, door met de rode pet. Nee, nee, even. Door Oh, dan even. Ja, door niet. Met de kleurrijke panterprint. Ja, zeker. Oké. Ja. Wat vindt Lieke? Lieke vindt het helemaal geweldig. Dat sticht dat dus? Ja, Ja? die hoort wel een beetje van een beetje rare mannen. Nog wel. Ja, Nog wel. dat was de volgende vraag. Wie raar moest als mama zien om dit te doen? Nee, dat valt wel mee. Ja? Gewoon verstand op nul en het feestje vieren, hè? Kijk. Ga Ja. met die banaan. Ja, met die Juist. het Lieke nog geholpen om mama een beetje te schminken? Nee, die moest boterhammen eten vanmorgen. Dat was geen tijd voor. Oké. Ja. Dit is echt helemaal in die rol, hè? Ja. Ja. En de krullenvaar gedraagt zich ook een beetje? Ja, meestal is hij wel lief. Af en toe heeft hij wel wat kuren. Ja, Ja, ja. streken. verder, Hè? ja, maar over het algemeen is hij lief. Nou is ze eigenlijk... kom ik hiermee weg? Met andere woorden, mogen we dit uitzenden als ik mijn neus lot... Ja, als ze Kleuren, hem laat sminken wel. ja? Ja, Zeker. Dan mogen we de krullenvaar... dan mocht ze de krullenvaar erop zetten. nou, Dat mag. maak ze hem nou extra groot of liegt dat maar zo? Nee. Dit is een iets grotere neus. Oké, Heel mooi. Zo wil ze er toch mee lopen. ja. Mensen die nou denken dat ik een drankprobleem heb... Ik heb getuigen die kunnen Heb ik ook. beamen. Heb ik niet. Ja, dan is die drankprobleem nog groter dan dat van mij. Alleen maar cola, dus het valt wel mee. Oké, is dit die eerste jaar als Jokie? Ja, en denk ook het laatste, want volgend jaar is het wel wat anders. Oké. Ja. Ja, maar wel cool dat Lieke dat leuk vindt dat mama
dit doet. Ja. Ik denk al voor 5 jaar niet meer. Nee, dan is ze stom als ze dat ja, doet. ja. Zolang dat ze leuk vinden, vind ik het ook leuk. Oké. Nou ja, Sandra giet ook nog overnachten op het kamp, dat giet zich niet Ja. doen. Hè? Want Nee, nee. die gaat naar de grotere Ik kinderen wil dadelijk. straks naar de grote, ja. Maar eerst lekker bij de kleintjes meedoen, gezellig. Zeker. Dus, Dus we gaan er een leuke dag van maken. dat gaan we door. Leuke school. Zeker. Kom Zeker allemaal wel. weer de Bij deze onderweg gecertificeerd. Nou, dankjewel. Toppie. Hey Jas, bedankt. We gaan gauw. Ik ga het vliegen, joh.